Het generatiehuis in Gerkesklooster is een van de locaties in Friesland waar de gemeenschap zijn broest. De missionair minister Hugo de Jonge van Volkshuisvesting en Rondelijke Ordening woe dat met eigen ogen zien. Genoten van Friesland, van het mooie Friesland, maar genoten ook heel erg van de doenerigheid. De opgerolde mouwen om te willen bouwen, daadwerkelijk bouwen aan huizen, maar ook bouwen aan de gemeenschap. En dat is het generatiehuis zoals we dat hier zien. Ongelooflijk belangrijk voor het dorp, dat het generatiehuis ook daadwerkelijk een ontmoetingsplek is. Het dorpsleven is hier heel belangrijk en de mensen zeggen hier, we zijn hier geboren en we willen hier eigenlijk ons hele leven lang blijven wonen tot het eind. En dat moet wel mogelijk gemaakt worden ook natuurlijk. Ja, en dat leidt weer tot allerlei initiatieven om het ook mogelijk te maken. Heel mooi. De minister wil hem, zolang als hij nog in functie is, inzetten blijven voor de regio. Er zijn natuurlijk gewoon regio's waar het goed toeven is, maar die wel echt een steuntje extra in de rug nodig hebben om daadwerkelijk leefbaar te zijn en leefbaar te blijven, ook naar de toekomst toe. En wat ik wil doen is dat met dat rapport Elke Regio Telt eigenlijk alles doen wat nodig is om die regio's ook verder te versterken. Het betekent voornamelijk over het levend houden van de dwarpen. Dat kan pas als de ruimte is voor de jongeren die ter wijen blijven willen. Daarom hopen de jongen dat er meer ruimte komt om een extra stritte bij te bouwen. En nu we meer woningen in Nederland nodig hebben, meer betaalbare woningen nodig hebben, zorg nou dat er voldoende betaalbare woningen ook in Friesland komen. Dus bouw nou meer dan je eigenlijk van plan was. Dat is het gesprek wat ik heb met de Friese bestuurders.